Ik laat even zien wat het plan is. Ik zit nu hier op Vlieland. Daar ga ik eruit. Naar buiten. En dan volg ik een tonnenlijn. En bij de laatste ton blijf ik evenwijdig aan de kust varen. Hier is het even oppassen. Dit is een ondiepte. Daar is laatst een jachtje gestrand ook. Maar die had geen kaarten mee. En geen dieptemeter. Helemaal niks. Daaromheen. Langs Texel op. Langs de Slufter. En dan uiteindelijk hier ga ik wat dichter naar de kust en volg ik het molengat. En dan ga ik naar de haven van Den Helder. En op de detailkaart ziet dat er zo uit. Hier lig ik nu, de haven van Vlieland. Daaromheen de tonnenlijn volgen. Tot de laatste. En dan door hier die ondiepte weer. En dan uiteindelijk door naar Den Helder. Nou, dat is het plan. Vrijdag ga ik weg. Een uur voor hoogwater vertrek ik hier. Dat betekent als ik zo'n beetje hier zit, krijg ik de appstroom mee richting Den Helder. En als ik bij Den Helder ben, dan is het alweer app geweest. En dan komt de vloed alweer op. En dan neemt de vloed. Hier is dat molengat. Die is vrij berucht. Maar vooral bij slecht weer en ik heb mooi weer. Dus de vloedstroom neemt mij mee door het molengat. En waarschijnlijk wordt dat een walk in the park. Daar reken ik op. We gaan zien.
even een berichtje uit de Kuip. Ik zit nu een beetje halverwege Vlieland. Het schommelt wel lekker. De golven komen schuin van achter. Ik ga zo direct als ik Vlieland voorbij ben, dan draai ik iets meer naar het zuiden. Dan heb ik de golf echt recht achter me. Dat is een stuk lekkerder, denk ik. En nu gaat de boot echt af door alle kanten op. Dan hoor je gelijk een hoop lawaai beneden. Op zich ligt alles wel vast. Maar het gaat lekker, het is mooi weer. Het schommelt enorm, maar eigenlijk is het gewoon super. Het is leuk om te zien ook vanaf de boot waar ik gisteren en eergisteren gewandeld heb. Nou, ik ga weer verder sturen, want ik heb het even overgenomen van de stuurautomaat. Dan kan ik iets beter op de golven anticiperen. De stuurautomaat ziet ze niet aankomen en ik wel. Nou, de groetjes, dag! Om de zoveel golven is er een hele vette. Nou, die is dus nu. Net terwijl ik even het vuurtorentje wil filmen. Dat is nu recht vooruit, zeg maar. Rechts van de strandtent. Bijna bij de haveningang worden afgezet. Daar de vuurtoren van Den Helder. Ik zie dat er net ook een veerboot gaat oversteken. Dat moet net te zien, denk ik.